gelieft u, heer oom? Ik wil dat je naar de markt gaat, Mariken, om yoghurt, kaas, worst en pindakaas te halen. Maar wat nou als het te laat wordt dan? Daar heb ik over nagedacht. U kunt bij uw tante slapen. In Nijmegen. Maar dat is een kutvijf. La la la. Lekker boodschappen doen. In Nijmegen. Bij de bijenkorf. Dus zo dat het daar weer in bij komt. La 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 la. Eindelijk in Nijmegen. Na een lange reis. Het is te laat om nu terug te gaan. Ik ga langs mijn tante. Ik zie haar al zitten. Daar staat ze. Hopelijk wil ze mij onderdak geven voor één nacht. Mag ik onderdak van u? Ga weg, jonge kind! Vuile slet, je bent geen maagd meer. Je hebt lopen voezelen in de herberg. Mijn huis kom je niet in. Wat onredelijk van u, tante. Nu moet ik helemaal in mijn eentje weer terug. In de nacht. Godverdomme, je hebt de familie ten schande gemaakt. Mijn huis uit! Oh, wat ben ik verdrietig. Helemaal alleen in het bos. Ik zie het gewoon niet meer zitten. Het maakt me niet meer uit of ik door God of door de duivel geholpen word. Hé, Marieke. Wat komt u doen? Wie bent u? Ik ben moeder met het ene oog. Maar wie bent u dan? Ik ben dan zo verdrietig. Kom dan even bij me mee, Marieke. Dan leer ik jou de zeven kunsten. De zeven vrije kunsten. Zeven vrije kunsten? Maar wat zijn dat dan? Wat is dat? Wat kan ik daarmee? Dichten, poëzie. Oh, dan kun je dichten en poëzie en zingen en dansen en weet ik wat. En dan kun je ook paaldansen. Oh, maar er zijn wel wat dingen. Je mag geen Marieke meer heten, want ik haat je naam. Je moet Emme heten. En je mag geen kruis meer doen. Maar ik hou van mijn naam. Maria is degene waar ik elke dag voor bid. Dan heb je dikke pech. Oké, maar ik wil wel de letter uit mijn naam houden, de M. Ja, dat mag ook, want je heet Emme voortaan. Emmeken. Gaat hoor. Dat is eng bekend. Maar dan zie ik mijn oom nooit meer. Laten we naar Antwerpen gaan. Nee, dat wil ik niet. Nou oké, ik ga toch met u mee, want ik ben toch een dom mens. We zijn eindelijk in Antwerpen, maar Emmeke, we gaan de hele stoute dingen doen. Kijk, daar staat een bordje. Kom, wij gaan de schapen voelen, omdat het niet mag. Dat is helemaal niet leuk. Ik wil eigenlijk helemaal niet slecht zijn. Marieke, Emmeke, sta je niet zo aan. Je hebt geen berouw voor wat je doet. Moenen, wat gaan we nu doen? Nou, kijk, daar op de boot is heel slachtoffer aan. Gaan we daar weer zo'n stom grapje mee uithalen? Hey Emmeke, ik kijk nog een leuke streek. Laten we gaan belletje lellen. Oh.
Nieuw, kijk, Emmeke. Daar staat een bordje. Daar de expres is staat aan. Wat is de boom is. Ha, het is echt leuk, hè? Emmeke? Ik wil nog een keer familie zien. 7 jaar terug. Ja, mag we gaan eenmaal nog terug naar Nijmegen. Nou, goed dan. 1 keer om je oma te bezoeken. Kat! Dan kan ik hem eindelijk van horen. Emmeke, je hebt me verraden. Maar je hoort bij mij. Ik wil Maria weer trouw zijn. Jij hoort bij de duivel. Hola, wie zat die daar waar beneden wordt geworpen? Och, gekje, alsof ze maar niks gebroken heeft. Oh, dat is Marieken. Kijk, duivel, kijk, duivel. Piet voor haar. Oh, mag ik daar liggen? Even gaan. Heilige Marie hierin.